Dank u wel, Sigiswald, en hartelijk welkom iedereen hier aanwezig. Het is een mooie avond waarin we twee mensen vieren. Enerzijds chef Van Gerven, velen onder jullie ongetwijfeld kent, die zichzelf graag omschreef als een kibitzer. Dat is een Jiddische term voor iemand die zo wel aan de zijkant zit te kijken en voortdurend commentaar geeft op wat anderen doen. En voortdurend ook zich niet inhoudt om kritische bedenkingen te plaatsen bij wat voor anderen evident lijkt. En dat is heel hard, zijn levenswandel geweest. Te vroeg gestorven en in hulde daarvoor ook deze Jef van Gerven leerstoel samen met Uxia opgericht. Om die Jef van Gerven leerstoel in te vullen vanavond, hebben we mijn collega Hendrik Op de Beek uitgenodigd. En ik zou zeggen dat minstens spiritueel, die beide heel sterk verbonden zijn. En dat het dus een passende manier is om die Jef van Gerven leerstoel op deze manier in te vullen. Ook hier is het een feest. Het is een feest in de zin dat het emeritaat is van professor Op de Beek. Dat heeft al langer geduurd dan voorzien, omwille van zoveel dingen zo dikwijls met corona te maken. Hè. Maar het doet mij veel plezier dat we dat vanavond toch kunnen inhalen. Omwille van de vele, vele jaren, de honderden studenten waar Henk les aan gegeven heeft. En het thema van vanavond, u kan het daar zien, het is ecologie, technologie, economie. Neem het van mij aan, die studenten van Henk die kennen dat, u weet waarover dat gaat, want dat is een thema wat hij al jaren bestrijkt. En wat denk ik ook een terecht thema is en waar hij een kritische blik heeft op de manier waarop hij zich in economie beweegt, de manier waarop wij naar technologie kijken. En dat is een soort van kritische houding die we denk ik meer dan nodig hebben in een wereld die maar vooruit holt. Zoals u merkt wordt deze avond opgeluisterd door Sigiswald Kuiken, oprichter van La Petite Bande. En dit muzikale ensemble is dit jaar zijn 50ste verjaardag aan het vieren. Dat is ongelooflijk. Nu, het doet mij terugdenken aan mijn eigen jeugd, want ik was een verwoed luisteraar van Musica Antica op woensdagavond. En daar had je ook de commentaren van, ook te vroeg gestorven, Pieter Andriessen, een zeer intelligente man. En daar werd ik dus als student altijd geconfronteerd met het werk van Sigiswald Kuiken en La Petite Bande, die zonder de minste twijfel de heilbrengers zijn van de barokmuziek hier in België, al jarenlang, een decennia lang. En het doet mij heel veel plezier om jullie hier mogen welkom te heten op deze avond. Zoals u gemerkt hebt, Sigiswald speelt zonder versterking, alleen een viool. En ik moet zeggen, ook de studenten, dat was voorbeeldig. Jullie zijn zeer stil. Niet alleen die mobieltjes afzetten, maar ook zeer stil. Want anders kunnen we die klanken, die zuivere klanken van die viool, niet waarderen. Het werk is van Johann Sebastian Bach. U krijgt ook informatie welke stukken we brengen. En ook dat kan je karakteriseren als zijnde spirituele muziek die zeer sterk verbonden is met de twee mensen die we vanavond hier huldigen. Na deze korte inleiding komt er een stukje van Sigiswald en daarna is het woord aan Henk. Henk zal spreken in twee delen. Tussenin is er een kort muzikaal intermezzo, maar wij blijven hier. Het is in één stuk vanavond. Het is een lange sessie, ik ben er mij van bewust. Maar daarna, als u vragen hebt, dat mag zeker, want er komt nog een leuke receptie daarna en wij hebben goed weer. Dus zal wat ik buiten doorgaan, dus dat wordt een aangename avond. Sigiswald. Aan u weer. Goedemiddag, goedenavond. Eerst en vooral wil ik niet nalaten om Henk, onze goede vriend Henk, want voor mij is dat niet professor Op de Beek, maar kan ook hoor, maar voor mij is dat Henk, om hem van harte geluk te wensen, al is het met vertraging, met de redenen die we allemaal kennen. En vandaag zijn we weer een beetje bevrijd van de zorgen, dus voilà, daar zijn we. Heel graag gedaan. Nu eventjes over deze viool. In het kort, dit is een viooltje uit de tijd van Bach. Misschien in Italië gebouwd, maar helemaal zeker uit die tijd van Bach. Die strijkstok is een kopie uit, niet uit de tijd van Bach uiteraard, maar naar een strijkstok uit die tijd. En wat ik speel is dus een van de beroemdste werken voor viool solo. Bach heeft 3 partitas en 3 sonates voor viool alleen geschreven. Dat was in zijn tijd al een uitzondering. Van die 3 partitas is deze 2e de meest bekende, omdat ze eindigt met die geweldige chaconne die je dan ook op het eind van mijn optreden zult horen. En ja,
Wat is er zo speciaal? Het is gewoon een viool. Het was een ander, zul je zeggen. Maar er zijn dus drie darmsnaren. Puur darm, geen staal. Hier, deze laagste snaar is darm met metaal omwonden, met zilver omwonden. De strijkstok is veel lichter dan een normale, moderne strijkstok. Dus de klank is er ook naar, natuurlijk. U hebt niet het grote volume van een Tchaikovsky-viool. Maar dat heeft Bach ook nooit gevraagd. Hij heeft nooit geweten dat dat ooit zou bestaan, trouwens. Dus wat u hoort is een poging, maar ik ben al heel mijn leven bezig daarmee, om het te laten klinken zoals het misschien geklonken heeft. Als u mij toestaat, beste mensen, zal ik mijn jasje even uitdoen, zoals Sigiswald het voorbeeld geeft. En dan zal ik ook nog een tweede vraag stellen of u mij voldoende hoort. Ik weet van in de tijd dat ik hier lesgeef, ik heb hier tientallen jaren lesgegeven voor de groep Sociale Wetenschappen, Economie. En dan was het zo leuk dat de studenten mij achteraan begrepen, ook als ik tussen de rijen ging. Dus ik neem aan, anders zie ik wel een hand in de lucht gaan, dat jullie mij voldoende verstaan. Klopt dat? Is het luid genoeg? Ja. Dan ga ik ook nog dit flesje Italiaans water openen en een slokje water drinken, vooral eer ik eraan begin. Goedenavond, beste mensen. Wat een oproep, Sigiswald, om deze avond in te zetten met deze stevige en
ons telkens opnieuw filosofisch bevragende muziek van Bach. En bedankt, Luc, voor de fijne manier waarop je ons verwelkomde. Ook dank voor jouw schitterend idee, Luc, om in samenspraak met ons departement Wijsbegeerte deze Van Gerven-lezing open te stellen voor mijn wegens corona uitgestelde emeritaatsviering. Dank ook expliciet aan Stijn, Bea, Marijke en Gielke van Uxia om deze avond samen met coördinator Brecht Daneels van de Leerstoel Economie van de Hoop mogelijk gemaakt te hebben. Exact 2 jaar geleden stond ik hier begin mei ook in deze aula voor mijn na 40 jaar loopbaan als prof laatste les filosofie. Opgenomen door een camera, zoals nu, maar toen voor een leeg auditorium. Nu zijn jullie erbij, beste studenten. Wat ben ik hier dankbaar voor. En uiteraard ook voor al die collega's, vrienden, kennissen en familie die hier aanwezig zijn. Een dikke merci. In mijn colleges, beste mensen, kregen ecologie, technologie en uiteraard economie altijd een centrale plaats. In die zin is het niet te verwonderen dat ze ook het hart uitmaken van de titel van mijn afscheidscollege vandaag. Ecologie, technologie en economie, bronnen van angst en hoop. Ik hoef er denk ik geen tekening bij te maken. Ons ecologisch systeem werd inderdaad de voorbije decennia danig overhoop gehaald door de hopeloze neveneffecten van de economisch-technische globalisering. Van milieuvervuiling over klimaatverandering en het verwoesten van de biodiversiteit tot en met een eveneens angstaanjagende pandemie ten gevolge van ons te sterk doordringen in het ecosysteem. Het keurslijf dat de economie, ons huis, zeg maar, de natuur opdrong, is inderdaad aan transitie toe. Het huidige economisch-technologisch paradigma blijkt dringend vervangen te moeten worden door een voor de mens en de natuur duurzaam en opnieuw zingevend kader. In deze Jeff Van Gerven-lezing wil ik me filosofisch focussen op de economie vanuit de ecologie, de logica namelijk van het huis van de natuur, de welke door de economie ontregeld geraakte. Eigenlijk zoals ik dit bijna een halve eeuw geleden reeds deed in mijn masterscriptie Economie in Gent bij André Vlerik, met de titel Ecologie en haar economische implicaties. Toen werd de hoop op steeds meer economische groei, zoals sinds de Golden Sixties, voor het eerst aan diggelen geslagen door de angst die ontstond na een grondige lectuur van het rapport aan de Club van Rome dat toen verschenen was. De vandaag al dan niet terecht, dankzij de technologie op gang komende duurzame economische transitie, blijkt dan weer hoop toe te laten. Of hoe economie en technologie telkens opnieuw bronnen van angst en hoop kunnen zijn voor de mens en zijn ecosysteem. Een transitie-economie van de hoop houdt op vanuit een eenzijdig rationeel begrijpen met ons verstand en een materieel grijpen onredelijke normen op te leggen aan het huis, aan ons huis, onze oikos. Nomos, het Griekse woord voor norm, vandaar economie. Want zo blijken we ons steeds meer vast te rijden in wat het Anthropoceen genoemd wordt. Een tijdperk waarin de mens de natuur rationeel naar zijn of haar hand zet met alle gevolgen van dien. In plaats van ons zinvol, redelijk, als partner van die natuur te gedragen. De natuur is al dus een ultieme gids om de logica, de logos van ons huis, onze oikos, als een bron van zingeving te ervaren. Ecologie. Geen wonder dat ik mijn boek over ecologie de titel Zingeving in ecologie gaf. Maar laten we het eerst hebben over zingeving in economie. Wanneer je in een woordenboek nakijkt wat zingeving wil zeggen, dan komt dit neer op een formulering als zingeving is het geven van betekenis aan iets. Wanneer we de klassieke definitie van economie in het licht van zingeving bekijken, dan gaat het in economie aldus over het betekenis geven aan het vervullen van onze behoeften.
In economie staat namelijk de bevrediging van onze behoeften met behulp van veelal schaarse middelen centraal. Zeg maar economie als de zin om onze behoeften te lijf te gaan. In mijn boek Zingeving in economie, het handboek dat ik schreef voor mijn cursus Filosofie van de economie, leg ik uit hoe zingeving vernoemen in het licht van economie bij de modale burger of bedrijfsleider al vlug doet denken aan het betrekken van ethiek bij economie. Ethiek denkt inderdaad na over de betekenis van ons handelen. Met betrekking tot economie zoekt ethiek naar de betekenis van ons economisch handelen. Ze formuleert in die zin waarden zoals nuttigheid en duurzaamheid om nuttig of duurzaam te handelen. In de businesswereld, wanneer we van 1 euro 2 euro willen maken, riskeren we echter wel misbruik te maken van ethische waarden. Denk aan het fenomeen van greenwashing vandaag. Je bedrijfsactiviteit als ecologisch voorstellen, vooral om er munt uit te slaan. Belangrijk nu, wanneer we het over zingeving en economie hebben, is dat je zowel economie als ethiek kan uitwerken vanuit een puur rationeel standpunt. Terwijl je het evengoed over economie kan hebben en ethiek kan hebben vanuit een redelijk perspectief, wat niet hetzelfde is. Vanuit rationaliteit riskeer je in economie extremen, zoals een neoliberale vrije markteconomie of een communistische economie uit te werken. Wat in principe rationeel te beargumenteren valt in termen namelijk van eenzijdige vrijheid respectievelijk eenzijdige gelijkheid. In de ethiek kan je vanuit pure rationaliteit uitkomen bij een nuttigheidsethiek. Handel zo dat je het meest nuttigheid verwerft. Vanuit redelijkheid echter bekijk je de wereld niet vanuit een exclusief rationeel, maar vanuit een onderscheidingsvermogen dat ook gevoelens zoals angst, empathie en hoop toelaat. We komen dan bijvoorbeeld uit bij een sociale of een ecologische economie, of bij een zorg- of geluksethiek. Zowel de economie als de ethiek kunnen onze samenleving al dus negatief doen evolueren in de richting van een dystopie, waarbij alles angstig misloopt. Of naïef in de richting van een utopie, die te hoopvol lijkt. Zo interpreteert men de geluksethiek achter het bruto nationaal geluk in Bhutan vaak als een utopie. En meer spreekt men over het risico van een neoliberale economische dystopie. Denk aan financiële disruptie, de klimaatcrisis en een al te ongelijke inkomensverdeling. Het neoliberalisme staat op de helling, maar terzelfde tijd staan we zoals in Oekraïne en Hongkong niet te trappelen om in de utopie of dystopie van welk communisme ooit te stappen. Hoopgevend is echter dat zowel economie, ethiek als zingeving ontstonden vanuit een brede, menselijke visie op redelijkheid, waarover Aristoteles het reeds had. Om over vooruitgang of groei in economie te spreken, moest er ook altijd nog morele en politiek-economische beterschap aan te pas komen. Maar deze brede, redelijke geluksethiek achter economie degradeerde tot een meer dan ooit dominerende, rationele nuttigheidsethiek. We gaan hier straks verder dieper op in. Een weg om deze spanning tussen rationaliteit en redelijkheid te overbruggen is, zoals de bekende Amerikaanse filosoof Martha Nussbaum het gesteld heeft, het opnieuw onderkennen van menselijke gevoelens. Vaststellen namelijk hoe emoties, die per definitie het exclusief rationele overschrijden, ook kennis kunnen verschaffen over wat redelijk gezien al dan niet zin geeft aan het handelen, aan het economisch handelen. Bedrijfsleiders die al dan niet zelf lijden aan burn-out, weten waarover we hier spreken. Emoties zijn al te vaak een taboe en kunnen aldus inderdaad leiden tot een burn-out. Maar evengoed tot harde uitspraken, zoals America First in business, vanuit een angst voor de concurrentie bijvoorbeeld. Wanneer bedrijfsleiders, waarmee we vanuit de leerstoel in dialoog gingen zoals Joost Callens, Toon Bossuyt en Geert Noels, hoopvol duurzaamheid
en menselijkheid proberen voorop te stellen, speelt het verlangen om emoties zoals empathie ten aanzien van de planeet en mededogen te verankeren in het economisch gebeuren. Treffend nu is dat emoties zoals angst en lijden, maar evengoed hoop en verlangen, oorspronkelijk ook mede aan de basis lagen van onze geleidelijk aan tot stand komende economie. Denk enerzijds aan het ontstaan van de welvaartseconomie vanuit de angst om nooit genoeg te hebben, en anderzijds aan de welzijnseconomie die gevoelens zoals hoop en verlangen uitdrukt. Je kan zelfs stellen dat economische schaarste, de nood aan middelen om onze behoeften te bevredigen, het hart van de economie dus begint bij emoties. Concreet ontstaat schaarste namelijk zowel vanuit het verlangen en de hoop om steeds meer te begeren als vanuit onze angst om niet voldoende te hebben. Met alle gevolgen van dien voor ons ecologisch systeem. In mijn boek Zingeving in Ecologie, mijn handboek Inleiding in de Filosofie namelijk, dat kort voor de coronacrisis verscheen, vroeg ik me dan ook af hoe de westerse wereld sedert haar ontstaan nadacht over de natuur of over wat we sedert de 19e eeuw ecologie noemen. De ecologie bestudeert ecosystemen, wisselwerkingen namelijk tussen natuurorganismen onderling en ook tussen die organismen en de menselijke omgeving. Volgende vragen dringen zich hierbij op. Heeft de filosofie louter vastgesteld dat de mens de natuur of het ecologisch proces in de war stuurt? Of heeft haar denken dat ook de technologische en de economische ontwikkeling mede bepaalde deze evolutie uitgelokt? Gaat het bij wat we vandaag in de natuur meemaken om een onomkeerbaar proces waaraan we nog weinig kunnen doen? Of biedt de filosofie een uitweg om toch weer op een duurzame wijze met de natuur om te gaan? De vraag stelt zich dus inderdaad of onze bekommernis omtrent wat gaande is met de natuur tot angst en een soort elegie of klaagzang moet leiden. Of kunnen we integendeel hoopvolle antwoorden ontdekken? Toegepast op de natuur stelde de filosofie zich vanaf het begin van haar bestaan altijd al de volgende vragen. Allereerst de vraag naar een juist inzicht in hoe die natuur in elkaar steekt of wat er precies met haar aan het gebeuren is. Kant formuleerde het als volgt: wat kunnen we weten? Vervolgens de vraag naar een juist uitzicht op de manier waarop we in die natuur best handelen. Kant: wat kunnen we doen? En tenslotte de vraag naar zingeving in ons leven in of ondanks die natuur in crisis. Wat mogen we hopen, zei Kant. Vanaf haar aanvang drukte het filosofisch nadenken omtrent deze vragen zich uit op twee manieren. Twee sporen werden vanaf het begin van de filosofie gevolgd om op een andere manier dan zoals in mythen, ideologieën of godsdiensten te antwoorden op onze vragen over de natuur. Enerzijds was er het spoor van het zintuigelijk waarnemen via je ogen, je oren. Bijvoorbeeld is het niet zo dat gletsjers tegenwoordig ziender ogen afsmelten. Anderzijds heb je het spoor van het verstandelijk denken via begrippen, de redenering bijvoorbeeld, of ik nu best zo weinig mogelijk nog een vliegtuig neem, dan wel of ik mijn vliegtuiggebruik kan compenseren door op elektrisch rijden of autodelen over te schakelen. Onze zintuigen houden het vermogen in om waar te nemen. Ons verstand het vermogen om te denken. En voor zowel die zintuigelijke als die verstandelijke ervaringen is een zo goed mogelijk functioneren van onze hersenen van belang. We kunnen enerzijds inductief via onze zintuigen waarnemen dat er zich een ecologisch probleem stelt. Het objectief meten van de opwarming van de aarde is hier een voorbeeld van. Anderzijds zet de ecologische crisis ons aan het denken om via het verstand deductief oplossingen te vinden. Zo gaat onze samenleving vandaag op zoek naar oplossingen om het transport en de energievoorziening minder belastend te maken. Ons vermogen om dankzij onze hersenen
via ons waarnemen en ons denken antwoorden te vinden op onze vragen omtrent de natuur, wordt ook wel de ratio genoemd. De ratio verwarren we echter al te vlug met de reden. Doorgaans beschouwt men de ratio en de reden, rationaliteit en redelijkheid dus, als synoniemen. Wanneer we het over de reden hebben, dan gaat het echter niet alleen, zoals het bij de ratio het geval is, over die hersenactiviteiten waarmee we lichamelijke waarnemingen en verstandelijke begrippen verwerken. Onder de reden verstaan we naast die hersenactiviteiten ook deze hersenactiviteiten die te maken hebben met nog andere ervaringen. Denk aan onze ervaringen precies via gevoelens of emoties, angst, verdriet, kwaadheid, vreugde, empathie en hoop. Je ziet een gletsjer die afsmelt en je gaat hierbij weliswaar nadenken, maar dat kan ook gepaard gaan met een gevoel van verdriet of kwaadheid. Je hoort dat meer en meer vluchtelingen uit het al te droge zuiden naar het rijke noorden trekken en je hebt daar verstandelijk misschien begrip voor, maar dat kan ook leiden tot een gevoel van empathie of angst. Het belang om ook met onze gevoelens rekening te houden heeft te maken met het feit dat gevoelens een sterke wisselwerking uitdrukken van het lichamelijke en het verstandelijke in ons. Je herkent dit nog in de uitdrukking "wees nu toch eens redelijk" tot iemand die bijvoorbeeld te exclusief verstandelijk ziet. Alsof bij die persoon het verstandelijke zich te weinig vermengd heeft met het lichamelijke. Op een redelijke manier rekening houden met onze emoties is hier dan ook vereist, in plaats van al te exclusief het rationele te laten meetellen. Wees nu toch eens redelijk, betekent dan bijvoorbeeld, je voelt toch ook wel aan dat er dringend iets moet gebeuren voor het klimaat, voor de vluchteling, enzovoort. Door het betrekken nu van de reden bij de ecologische problematiek wordt kennis mogelijk waarbij het lichamelijk en het verstandelijk met elkaar betrokken of verbonden worden, één geheel kunnen vormen. Vanuit de essentie van wat ecologie betekent, is dit zeer belangrijk. We vermijden namelijk het lichamelijke en het verstandelijke los van elkaar of tegenover elkaar te plaatsen. We lopen dit risico namelijk wanneer we exclusief van de ratio uitgaan. Bijvoorbeeld, zintuigelijk zien dat het fout loopt met het klimaat, maar het verstandelijk ontkennen. Gevoelens zoals respect, erkenning en empathie zijn daarom een belangrijke aanvullende bron van antwoord op onze vragen omtrent de natuur. Zeker wanneer we de specifieke invloed inzien van gevoelens op ons handelen. Denk aan onze empathie ten aanzien van ons zoveel vreugde brengende kleinkinderen, wanneer we de klimaatcrisis ernstig nemen, waardoor we vanuit mededogen onze handelingen met het oog op die kleinkinderen en de natuur aanpassen. Een gevoel zoals empathie riskeert echter wel vrijblijvend te zijn op het vlak van het effectief ecologisch engagement dat men opneemt. Het kan blijven bij ons gevoelens van het zich wat betrokken voelen. Pas wanneer je niet alleen voelt zoals een persoon zich voelt, maar wanneer je ook echt iets gaat voelen voor die betrokken persoon en je een engagement aangaat, wordt empathie mededogen of compassie, in het Engels compassion, zoals men het ook in de boeddhistische filosofie noemt. Of zoals men het in de joods-christelijke traditie, maar ook in de islamitische of atheïstische heeft, over liefde, barmhartigheid of naastenliefde. Je kan ook denken aan de term mildheid, als een misschien wat minder versleten term voor liefde, barmhartigheid of compassion. Wanneer we het hebben over de natuur, dan slaat dat begrip natuur uiteraard op de feitelijke kenmerken van de natuur, zoals de biodiversiteit. Maar ook op het respecteren normatieve van die natuur, zoals het daadwerkelijk moet rekening houden met de biodiversiteit. Tot aan de doorbraak van het rationalisme met Descartes, 17e eeuw, viel het spreken over de natuur altijd samen met het ook echt rekening willen houden met die natuur. We zitten in de tijd van Bach.
Zoals men zich tegenwoordig beroept op rationaliteit bij alle mogelijke handelingen, zo beriep men zich vroeger bij het doen en laten op het normatieve van de natuur. Onder de reden verstaan we, naast die hersenactiviteiten, excuseer, ik maak een kleine lapsus, mede vanuit een eenzijdig joods-christelijke benadering ontstond echter een visie die stelt dat we heer en meester zijn over de natuur. In termen van Max Weber werd de natuur onttoverd. In plaats van zingeving te halen uit het respecteren van de natuur, degradeerde dit zinzoeken van de mens tot het uitbuiten van die natuur. Wat veelal uitbuiting werd. Het uitbaten van de natuur, wat veelal uitbuiting werd. Zo werd ook economische zingeving meer en meer het helaas via uitbuiting van de natuur winst maken. En dit vanuit een haast mateloze zin om onze behoeften te lijf te gaan. Van 1 euro, 2 euro maken. Pas op het einde van de 19e eeuw ontstond de term ecologie, waarin opnieuw de klassieke visie te herkennen valt van een te respecteren houding ten aanzien van de natuur, in plaats van het onderwerpen van de natuur. De mens werd weer geïntegreerd in de natuur. Het tot op vandaag dominante rationalisme in onze samenleving nam ondertussen wel de logica van een instrumentaliseerbare natuur over. Dit in tegenstelling met wat vanuit de ecologie aangegeven wordt. Humaniteit viel al dus mede door het impact van de technologie in de economie, in de maatschappij, meer en meer samen met het menselijk kenmerk rationeel te kunnen handelen en denken. We worden dan ook gezien de ecologische problematiek uitgenodigd dit rationeel humanisme open te trekken naar een nieuw of redelijk humanisme. Daarover straks meer. Het herontdekken van wat deugd doet, van wat een deugd doet. De focus op het herontdekken van het redelijke of het humane van bijvoorbeeld mededogen of mildheid bij de aanpak van de ecologische crisis doet ons vandaag de deugdenethiek herontdekken, waar Jeff van Herve ook zo sterk naar verwees in onder meer zijn boek Niet uit eigen macht. De deugdenethiek is een redelijke ethiek die verder gaat dan het puur rationele. Ze houdt rekening met ons zoeken naar zingeving, met andere woorden, met ons ook vanuit de gevoelens zoeken naar de betekenis van alles, ook in verband met wat in de natuur aan het gebeuren is. Als we namelijk willen weten hoe we het best vanuit een redelijke houding handelen te midden onze ecologische crisis, dan kan bijvoorbeeld de vraag naar boven komen of we het ons steeds weer laten verleiden door reclame met de nodige gevolgen van dien voor ons ecologische voetafdruk niet in vraag kunnen stellen. De redelijke houding of gepaste gedragswijze waarnaar we hierbij zoeken komt neer op wat filosofen sedert de oudheid reeds een deugd noemden. Belangrijk is het te beseffen dat deugden zoals mededogen of mildheid die we vanuit ecologisch standpunt herontdekken, steunen op oefening en opvoeding. Mild zijn en blijven voor de bedreigde natuur vraagt dat je hierin regelmatig oefent. Het is normaal dat het niet zomaar altijd lukt om te kiezen voor klimaatvriendelijke voeding, transport en verwarming. We noemen die ecologisch belangrijke deugden daarom dan ook karakterdeugden. Nogal wat karakterdeugden die van belang zijn voor het milieu blijken tevens een beroep te doen op de vrije wil, waardoor we ook wel van wilsdeugden spreken. We mogen op onze vrije wil steunen om telkens weer te proberen rekening te houden met de natuur, met het oog op duurzaam ondernemen bijvoorbeeld. Cruciaal is echter dat we opnieuw bronnen durven ter sprake te brengen, die ons motiveren om onze vrije wil aan te spreken en tot een gepaste gedragswijze of deugd te komen. Waar haal je de motivatie om effectief deugden of een gepaste gedragswijze, zoals mededogen, te willen opbrengen voor de natuur? Wel, je kan hier bijvoorbeeld door gedreven worden of toegedreven worden
door de hoopvolle uitnodiging die spreekt uit de blik van kinderen en kleinkinderen. Denk aan het concrete gedrag of de acties van grootouders voor het klimaat. Een christen kan ook tot die deugden opgeroepen worden door het appel van een God, die de natuur niet geschapen heeft om haar te overheersen, zoals men uit het eerste scheppingsverhaal afleidde, maar om er gepast mee samen te leven, waartoe in het tweede scheppingsverhaal opgeroepen wordt. Zowel het broze van de toekomstige generaties als God zijn al dus voorbeelden van transcendente bronnen die op ecologisch vlak tot wel bepaalde deugden zoals mededogen of mildheid kunnen aanzetten. Het gaat om transcendente bronnen omdat ze niet zomaar door het zintuigelijke of het verstandelijke van de rationaliteit te vatten zijn. Redelijkheid is hierbij nodig. Het transcendente kan volgens Van Gerven echter evengoed liggen in het unieke van de prachtige planeet dat we ervaren in bijvoorbeeld een op- of ondergang van de zon. Of je kan het transcendente eveneens in betrekking brengen met de Boeddha, bij wie boeddhisten aan het mediteren gaan, vanuit bijvoorbeeld ecologisch lijden en onmacht die al te zeer beknellen. Wat opvalt, is dat mensen met betrekking tot de natuur voeling krijgen met een andere belangrijke deugd naast mededogen, namelijk matigheid. De natuur waarin we sedert onze geboorte terechtkwamen, roept ons niet alleen op mededogen te zijn of rekening te houden met haar en bijvoorbeeld de slachtoffers van de ecologische crisis. We worden ook opgeroepen de duurzaamheid van onze ecologische context te garanderen door onze behoeften niet mateloos te laten uitbreiden. Sedert de emeritaatsviering van mijn goede collega en vriend Luc Boekaert onder het thema Is soberheid zinvol? Does frugality make sense? Bijna dag op dag, 20 jaar geleden, fascineert me deze invalshoek van soberheid als insteek voor welzijn in economie. Met Luc en de huidige voorzitter Laszlo Zolnay van het Europees Spesforum, dat we samen oprichten, organiseerden we hieromtrent enkele jaren later een internationale workshop aan onze faculteit TUW, met als publicatie Frugality, Rebalancing Material and Spiritual Values in Economic Life. Wat niet onbelangrijk is, is dat dit oefenen in matigheid daarboven een springplank blijkt te zijn om meer mededogen op te brengen. Matigheid inbouwen in je leven, minder vlees eten, niet zo frequent op citytrip trekken, overconsumptie tegengaan, helpt je meer vat te krijgen op je ego, wat vaak nodig is om mild te kunnen zijn voor de ander en de natuur. Omgekeerd kan mededogen uitoefenen je motiveren tot matigheid. Als je vol mededogen bent voor het unieke in de natuur, dan is dit meteen al een duwtje in de rug om al dan niet als CO minder CO2 in het ecosysteem te jagen. Terzelfde tijd kan het je openstellen voor matigheid je ook uitnodigen gevoelig te worden voor het transcendente achter de natuur. Wanneer je er bijvoorbeeld voor kiest minder frequent een vervuilend haardvuur te laten branden, kan je een stukje meer gevoelig worden voor het herontdekken van het transcendente. Je kan al eens vlugger getroffen worden door het unieke van een zonsondergang bijvoorbeeld. Of in plaats van een milieu-onvriendelijke vuurschotel aan te steken buiten, de sterrenhemel bewonderen. Terwijl omgekeerd openheid voor het transcendente je dan weer kan motiveren om matigheid in te bouwen. Regelmatig in contact komen met het transcendente achter of in de natuur kan namelijk je wil sterken om effectief minder beslag te leggen op het ecosysteem. Een ecologisch discours waarbij een van de hoeken van deze driehoek mededogen, matigheid, transcendentie, gerelativeerd of genegeerd wordt, is uiteraard mogelijk, maar riskeert onze ecologische weerbaarheid verder af te brokkelen. We worden vlugger wanhopig bij het zien van zoveel ecologische misstappen om ons heen. Wanneer de milieucrisis meer en meer herleid wordt tot een louter, zeg maar, technologisch, economisch of politiek op te lossen problematiek,
riskeren we eigenlijk, zoals sinds decennia, ter plaatse te trappelen binnen een bijna 5 voor 12 of eigenlijk al 5 na 12 maakbaarheidsverhaal. Dan dreigt hoop weg te vallen en komt angst naar boven. Het vandaag steeds meer beoefenen van meditatie in allerlei kringen blijkt met deze verwevenheid van mededogen, transcendentie en matigheid te maken te hebben. Meditatie betreft het voor een tijdspanne proberen halt te houden van alle gedachten, voorstellingen en gevoelens die in ons opkomen. Meditatie matigt al dus niet alleen ons oeverloos ingaan op gedachten, waarnemingen en gevoelens die ons via onze hersenen overvallen. Ze kan ook de hieruit voortvloeiende materiële invullingen temperen. Deze geven al te vaak aanleiding tot een te zware ecologische voetafdruk. Denk aan de inval tijdens je meditatie om nog maar eens je woonkamer erin te richten. De prikkel om iets te kopen die uitgaat van een reclamebord dat je gezien hebt. Of het emotionele verlangen naar een volgende vliegtuigvakantie. Door bij het mediteren telkens opnieuw opkomende gedachten, waarnemingen en gevoelens te matigen, tot rust te laten komen, stellen we vast dat we een innerlijke veerkracht aan het oefenen zijn. We leren te wachten op wat echt van belang is. De politicus Vaclav Havel noemde hoop trouwens de moed om te wachten. Dit blijkt ons toe te laten om meer mededogen of mildheid op te brengen, ook ten aanzien van de planeet. Van Herve had het in Niet uit eigen macht over de noodzaak van een grondige training van onze aandacht, waardoor we de bereidheid ontwikkelen om open te blijven staan voor het andere. Einde citaat. Hij stelde dat hoop ons toelaat om langdurig geduld te oefenen, ook in het aanschijn van schrijnend onrecht. Einde citaat. Zonder dat we het misschien beseffen, en we zijn bijna aan een kleine pauze toe, zitten we vanavond met z'n allen in een soort meditatiesetting. Luisteren naar de abstracte muziek van Bach, zoals mijn goede vriend Sigiswald Kuiken, die vanavond voor ons zo magistraal aanreikt, heeft iets van je, zeg maar, gedurende 5 à 10 minuten afzonderen om te mediteren. Ik beschreef dit in mijn boek Troost in Muziek, waaraan naast Sigiswald ook andere muzici en filosofen zoals Herwege, Vermeers, Koopman en Wim Lemmens meewerkten. Dadelijk opnieuw, wanneer ik halfweg mijn lezing even pauzeer, begint Sigiswald aan het derde deel uit mijn lievelingsvioolpartita van Bach. Zoals bij meditatie kan ik me inbeelden dat een aantal onder jullie, zeker wanneer je die muziek nauwelijks kent, dan iets hebben van, moet ik me nu opnieuw concentreren op die moeilijke muziek? Of ik zou liever gewoon verder naar woorden luisteren in plaats van naar deze muziek. Zo is dat ook wanneer je mediteert. Uitgenodigd worden om je eigen spontane gedachten, waarnemingen en gevoelens even halt toe te zeggen. Je ogen hiervoor misschien wat half te sluiten om je wat te concentreren. Beseffen dat het je misschien toch wel iets doet wanneer je gewoon, zoals bij meditatie, je ademhaling gaat volgen. Te verwijlen bij die opeenvolging van noten en misschien vooral bij de stiltemomenten tussen en na de noten. Vaststellen dat er precies 2 violen aan het spelen zijn, terwijl het alleen Sigiswald is. Zoals Havel hoop als de moed om te wachten omschreef, is het misschien ook de essentie van wat muziek beluisteren is. De moed om te wachten. Even niet ingaan op mijn telkens opnieuw via mijn hersenen opkomende gedachten. Wanneer is de receptie? Op mijn waarnemingen. Ken ik die persoon daar verder in de zaal niet van ergens? Of op mijn gevoelens. Wat die me daarnet bij het binnenkomen zei, heeft me geen deugd gedaan. Een ecologisch discours naar muziek luisteren als een wachten op wat echt van belang is dus.
zoals ik leerde van de atheïstische Roemeense filosoof Cioran, die het volgende schreef over muziek. Bach's music is the only argument proving the creation of the universe cannot be regarded as a complete failure. Without Bach, God would be a complete second-rate figure. Einde citaat. Sigiswald Kuiken zegt het als volgt in het boek dat hij schreef over Bach met de titel Bleib bei uns, Bach. Ik citeer: wat heb ik niet geleerd met Bach? Wat een leraar. Het was en is nog steeds zalig om in de vioolsolo's te duiken en te zwemmen. Bij de zaak blijven is de boodschap. Geen nutteloze franjes en fratsen. En verder nog, schrijft Sigiswald, alsof hij wist dat hij ooit in deze Van Gerven lezing over economie, ecologie en technologie ging belanden, ik citeer opnieuw: ik denk dat Bach het vaak als uitdaging zag om met beperkte technische middelen toch een zo groot en zo complex mogelijk organisch geheel te scheppen. Grenzen waren voor hem aansporingen. Hij ontwierp dit stuk voor de in dat opzicht beperkte solo-viool. De beperking als nieuwe mogelijkheid, daar ging het om. Einde citaat. Het spreekt voor zich dat we voor de uitdaging staan om deze beperking als nieuwe mogelijkheid niet alleen individueel te beleven en te beoefenen, maar om matigheid structureel, dus ook economisch en politiek, te vertalen in bijvoorbeeld een daadwerkelijke CO2-vermindering. Zo niet riskeert de heropleving van deugden een doekje voor het bloeden te zijn, waarbij het altijd maar de brave burger is en niet minstens evenzeer structuren, zoals de economie, die moet veranderen. Zoals klimaatwetenschapper Michael Mann stelde bij zijn eredoctoraat vorige week in Louvain-la-Neuve: individuele matiging kan geen exclusief alternatief zijn voor systeemverandering. Dus zeker niet alleen de oude spreuk verbeter de wereld, begin met jezelf, door bijvoorbeeld aan het mediteren te gaan, maar evenzeer verbeter jezelf, begin met de wereld. In die zin is het een doorbraak dat het jongste IPCC-klimaatrapport voor de eerste keer expliciet pleit voor sufficiëntie of een economie van het genoeg. Terecht stelt het rapport dat matigheid een wezenlijk vergeten strategie is met een potentieel tot gigantische CO2-reductie, de welke helaas in de meeste scenario's wordt weggelaten, om niet te zeggen weggelachen. Dienen structuren zoals de economie uiteindelijk niet zo aangepast te worden dat ze het beoefenen van deugden zoals mededogen en matigheid zo optimaal mogelijk bevorderen? Denk aan een keten dat de mogelijkheid biedt om aangekochte spullen te herstellen, in plaats van eerder aan te moedigen nieuwe aan te kopen. Of grote fashionmerken die ook een tweedehandsmarkt openen in het licht van het verminderen van onze ecologische voetafdruk. Zoals het onder meer ook het geval is voor gsm's en uiteraard reeds lang het geval is voor auto's. Feitelijk hangt kolossaal veel af van een al dan niet systeemverandering bij zeg maar de 100 bedrijven, inclusief staatsbedrijven, die sinds jaren wereldwijd 71% van de broeikasgasemissies veroorzaken. Zo berekende Michael Mann. Maar als zo breed genoeg, ook door de overheid gedragen, worden, kunnen ook gedragsveranderingen van burgers tegen 2050 de broeikasgassen met 40% tot 70% doen dalen. Zo stelt het jongste IPCC-rapport. Het is niet of-of, maar en-en, zoals met economie en ethiek, zoals Chef het altijd zei. En systeemverandering en individuele gedragsverandering. Sigiswald, aan jou weer om deze dialectiek in Bach's sarabande muziek te laten klinken. Hierna ga ik verder.
Dank u wel, Sigiswald. En met bijzonder dank ook aan die mensen die nog niet vertrouwd zijn met deze muziek en toch de aandacht kunnen opbrengen. Een cadeau is dat. Opvallend vandaag is hoe zowel gelovige als atheïstische filosofen, zoals respectievelijk Charles Taylor en Luc Ferry, pleiten voor een nieuw humanisme waarover we het reeds even hadden. Gesteund op deugden zoals mededogen en matigheid. Ook een atheïst als Harari in Homo Deus en een paus Franciscus in zijn Economy of Francesco benadrukken het belang van dit tweede of nieuw humanisme voor onze tijd. Dit nieuw soort humanisme neemt afstand van de verouderde humanistische opvatting van een door en door vrij rationeel subject dat de vooruitgang van de mensheid kan bevorderen door feitelijk de natuur opzij te zetten, te domineren. Het nieuw humanisme waar we aan toe zijn betreft een humanisme dat rekening houdend met recente technologische evoluties de kern van ons mens zijn of het humane niet miskent of overschrijdt, zoals in het transhumanisme, maar onze humaniteit ten volle respecteert. Mijn handboek bij mijn cursus Techniek, Filosofie, Zingeving in Technologie vertrok daarom vanuit de volgende vraag die we opnieuw vanuit Aristoteles stelden. Mag techniek steeds meer voorbij de natuur tot stand brengen wat de natuur zelf niet kan? En ontstaat dan niet het risico dat ook Aristoteles' pleidooi voor matigheid hierdoor in de verdrukking komt? Belangrijk hierbij blijkt de spanning te zijn die Plato al aangaf tussen namelijk het begerende in de mens, de epitoumia, en het wilskrachtige, de thumos. Hiermee krijgen we een sleutel om de spanning te behappen tussen het overschrijden van de natuur via de techniek en het belang van matigheid voor de mens. Ons begeren nodigt ons namelijk uit om onze menselijke natuur te overtreffen. Het is echter niet gemakkelijk om via wilskracht voldoende matigheid op te brengen. Kunnen we nog, zoals Plato voorstond, een harmonie vinden tussen deze twee paarden van de menselijke ziel, onze epitoumia en onze thumos? Of houdt, zoals techniekfilosoof Jaspers het stelde, het demonische karakter van de techniek in dat onze innerlijke daimon als basis om aan die wilskracht gestalte te geven in de verdrukking komt? Heidegger heeft het over het failliet van het klassieke humanisme als kader om de spanning tussen technische manipulatie en matigheid op te vangen. Het probleem van dit mislukken ligt volgens Heidegger bij onze visie op de mens. De mens wordt al te zeer gezien als fundamenteel door het dierlijke bepaald en te weinig als minstens evenzeer verwant met wat we het transcendentie noemden. Aldus ontstaat de verleiding om het eigene van het mens zijn instinctief in eigen handen te nemen, met het risico het te manipuleren. We ontdekken zo de kiemen van het transhumanisme dat de mens in zijn essentie wil veranderen. Het transhumanisme beweert dit op zo'n manier te realiseren dat het overschrijden van de natuur door de techniek niet tot een aantal negatieve effecten hoeft te leiden, zelfs niet wanneer men de nood aan matigheid negeert. Ondertussen gaat men echter wel voorbij aan de ware humanitas of fundamentele waardigheid van de mens. Deze houdt volgens Heidegger in dat de mens zich door het zijn aangesproken kan weten en zich al dus opgeroepen kan voelen om hoeder te zijn van het zijn. Dit veronderstelt een terughoudendheid die meteen de noodzaak van en het pleidooi voor matigheid levendig houdt. En hiervoor is de reeds besproken attitude van stilhouden noodzakelijk, die ook de breedste humanistische vorming op onze scholen bijvoorbeeld blijkbaar nooit voldoende kon tot stand brengen. We herontdekken daarom het belang van de meditatie,
zoals we aangaven. Niet voor niets aanvaarde Heidegger op het einde van zijn leven een uitvoerig tv-interview over zijn technologische visie met een boeddhistische monnik. Pas vanuit een soort meditatieve wereldbeschouwing is een afstand nemen van de techniek, zonder er zich daarom totaal van te moeten distantiëren, mogelijk. We krijgen vanuit de meditatieve houding inspiratie voor een nieuwe schikking van de techniek, waarvoor ook een techniekfilosoof als Schumacher, op wie ik in Gent doctoreerde in de economie, pleitte. Het lijkt er dus op dat jongerenklimaatbetogingen, zoals die sedert 2019 over heel de wereld opdoken, misschien maar kunnen slagen wanneer er niet alleen geëist wordt dat de politiek, de economie en de technologie veranderen, maar dat minstens evenzeer een oproep opgepikt wordt om ons maatschappelijke en individuele ego aan te pakken in de richting van meer mededogen en matigheid. Het is daarom ook dat het mikken op technologische oplossingen om de ecologische crisis af te wenden, zonder oor te hebben naar het matigheidsverhaal, eenzijdig riskeert te zijn. Wanneer men beweert dat we vooral intens moeten investeren in spectaculaire klimaattechnologie, zoals koolstof, elektrische wagens of nieuwe kernenergietechnologie, dan geeft het misschien op relatief korte termijn wel wat adempauze voor de natuur. Maar op middellange en lange termijn zetten onze volgende generaties, wanneer de samenleving een deugd als matigheid niet ernstig neemt, opnieuw aan het ecologisch plafond. Duurzaamheid, waarbij uiterlijk maat gehouden wordt met betrekking tot het belasten van de natuur, blijkt echter maar effectief iets uit te halen wanneer de mens ook innerlijk weet maat te houden. Al was het maar om dit ook effectief economisch en politiek te willen vertalen en vol te houden. De tijd is dus rijp voor een nieuw humanisme, waarbij de met de volgende generaties in de natuur verbonden burgers mildheid en matigheid blijken in te bouwen. Soberheid die opnieuw een hoopvol perspectief garandeert, blijkt, zoals Verstijlen het al zei, het alternatief te zijn voor somberheid en klaagzangen op ecologisch vlak. Zoals solidariteit altijd al de noodzakelijke centrale deugd was voor een op economisch en sociaal vlak in crisis verkerende samenleving, zo blijken mededogen en matigheid de vrijste bijkomende deugden te zijn met het oog op de aanpak van de ecologische en technologische crisis. Rechtvaardigheid blijkt echter het prioritair en werkbaar overkoepelend principe te zijn dat met het oog op ons impact op de natuur de geschetste spanning tussen een rationele en een redelijk humanisme kan overschrijden. Bij solidariteit staat eerder de ratio voorop. Gelijkheid tussen zieke en gezonde mensen, tussen werkenden en werklozen bijvoorbeeld. Terwijl bij rechtvaardigheid namelijk naast dat rationele ook het redelijke in termen van mededogen zich aandient. Laat ons dat even bekijken in ons voorlaatste punt. Rechtvaardigheid is inderdaad de deugd die neerkomt op het aan anderen gunnen waar die recht op hebben om te overleven. Je kan in deze omschrijving van rechtvaardigheid alvast meteen het rationele onderscheidingsvermogen herkennen dat aangeeft dat je er verstandelijk gezien in komt dat elke mens het recht heeft om te overleven. Je bent solidair. Anders verglijdt onze samenleving in het negatieve of de dystopie. De gele hesjes en de klimaatbetogingen herinneren ons hieraan. Maar evengoed herken je in rechtvaardigheid het redelijke onderscheidingsvermogen, volgens het welk men dit recht om te overleven dan ook wel moet gunnen aan de ander. Wil een rechtvaardige samenleving geen utopie worden? Mededogen en matigheid zijn evenzeer nodig, zo legden we uit. Hoe kunnen we dat gunnende of redelijke van rechtvaardigheid aan onze medeburgers wat meer filosofisch onderbouwen? De 20e eeuwse personalistische filosoof Paul Ricoeur, die ik dankzij Koen Boei en Jeff van Gerven beter leerde kennen, doordat we samen Ricoeur gingen lezen, vertalen,
becommentariëren en publiceren, stelt dat de vrije mens met zijn verlangen om gelukkig te zijn maar te volle kan slagen in het leven dankzij het inlassen van gegunde, zeg maar, meedogende ontmoetingen met andere mensen. Hierdoor word je als individu pas een persoon. Geef toe, we worden in het leven inderdaad telkens opnieuw opgeroepen een antwoord te geven op uitdagingen van andere mensen. Of het die andere nu je partner is, je werknemer, een vluchteling, of het meer abstract andere, zoals de natuur rondom ons. Het verlangen om onze vrijheid in geluk om te zetten, erkennen we ook bij de anderen. De kunst in het leven bestaat erin om deze vrijheid in wat men dan noemt intersubjectiviteit te beleven, samen met de andere mensen rond je. Dit dient volgens Ricoeur duidelijk begrepen te worden als een optie, een vrije wil, het de andere gunnen. Je hebt respect voor de andere mens en je gunt hem of haar ook die vrijheid om geluk tot stand te brengen. Je weet dat je slechts menswaardig leeft als je het eigene in jezelf en de anderen bevordert. Intersubjectieve vrijheid, zoals bij vriendschap, houdt in dat ik ervoor kies mezelf wat te beperken, te matigen. In die zin dat ik mijn natuurlijke neiging om alles als object van mijn eigen strevingen te zien inperk. Van fundamenteel belang hierbij is opnieuw dat Ricoeur deze intersubjectiviteit opentrekt naar de hele wereld toe. We kunnen maar in geluk en vrede leven wanneer het er ook in de rest van de wereld voldoende goed aan toe gaat. Mensen op de vlucht voor oorlog of klimaatverandering zoals droogte illustreren dit. In Niet uit eigen macht vatte Van Gerven het als volgt samen: rechtvaardigheid definieert zoals het ware de economie van de liefde. Rechtvaardigheid die de economie van de liefde definieert. Einde citaat. Sinds oudsher nu hanteert men twee mogelijke criteria om concreet gestalte te geven aan die sociale rechtvaardigheid of aan het aan anderen gunnen waar die recht op hebben. Ofwel gaat men rechtvaardigheid uitwerken door ieder volgens zijn verdiensten te beklemtonen, ofwel gaat men eerder focussen op het met ieder rekening willen houden volgens zijn of haar behoeften. Wanneer men rechtvaardigheid probeert te realiseren door het ieder volgens zijn verdienstenprincipe, dan komt de markt voorop te staan. Wanneer men rechtvaardigheid probeert te realiseren door het ieder volgens zijn behoeftenprincipe, dan staat eerder de overheid voorop. In de vrije markt springt uiteraard eerder de vrijheid naar voren. Wanneer de overheid optreedt, meer de orde. Met de markt riskeer je meer individualisme en ongelijkheid. Met de overheid neig je meer naar collectivisme en een misschien te strakke gelijkheid. Een te groot impact van de markt op de samenleving confronteert ons vandaag met de utopie van de vrije markt die uiteindelijk riskeert om te slaan in een dystopie. Een te grote plaats voor de overheid leidt ook vaak tot het utopische, niet betaalbare plannen die ook op een dystopie uitlopen. Niet voor niets omschrijft de personalistische filosoof Joseph Amato, een bedrijfsleider of economist die de menselijke persoon respecteert als iemand die de mens wil vrijwaren van zowel de gevolgen van een te extreem individualisme als van een te extreem collectivisme. Het zojuist uiteengezette concept rechtvaardigheid aan anderen gunnen waar die recht op hebben, nodigt ons uit in zowel onze economische opleidingen als in de praktijk verder werk te maken van een economie in transitie, zoals deze zich vandaag meer en meer wereldwijd aandient. Denk aan de circulaire economie, de CSR, verantwoordelijkheidseconomie, Corporate Social Responsibility, de sociale economie, de drawdown-economie, de do-net-economie, de gemeenschap-economie, de purpose-economie, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Allemaal nieuwe economische paradigma's, de welke we met onze leerstoel Economie van de Hoop in het licht stellen. Change the game. Zo werkt nu zelfs ook een no-nonsense-blad als Trends het uit in een afzonderlijke reeks artikelen.
met een jaarlijks kritisch streven cahier van de leerstoel als bijlage dat we u vandaag ook aangeboden hebben bij de ingang. Als je het nog niet hebt meegenomen of het andere exemplaar nog niet hebt, haal het af aan de balie bij het buitengaan. Of je het nu wil zien of niet, we beleven vandaag wereldwijd een economie in transitie waarbij de burger en niet langer exclusief de homo economicus het opneemt om zowel de utopie als de dystopie te vermijden. Nog de markt, nog de overheid blijken namelijk in de zich vandaag ontwikkelende transitie-economie het laatste woord te kunnen hebben. Bij wijze van besluit. Toen ik zo'n 40 jaar geleden aan onze toen nog katholiek genoemde universiteit UFSIA werd aangesteld om in de faculteit Economie onder meer de cursus met de naam Economie, Maatschappij en Christendom te doseren, werd me al vlug duidelijk dat ik moest leren denkend te geloven in plaats van wat in mijn aard lag, gelovend te denken. Al vlug na mijn aanstelling in een workshop met alle docenten die dit vak in kleine groepjes gaven voor de honderden eerstejaarsstudenten economie onder Louis van Bladel, werd duidelijk dat het in die tachtiger jaren gaandeweg not done werd om vanuit je geloof na te denken over de economie. Ik hield toen een pleidooi in mijn presentatie voor mijn collega's om, stel je voor, als gelovige te reflecteren over economie en samenleving. Zeg maar een beetje zoals de huidige paus dit najaar in Assisi duizenden jonge ondernemers zal oproepen vanuit Franciscus aan een transitie van de economie te werken. The economy of Francesco. Feitelijk ervaarde ik 40 jaar geleden onmiddellijk na mijn lezing tegenwind van een aantal van mijn collega's. Het kwam er volgens hen op aan niet gelovend over economie te denken, maar wel om gewoon te denken, te filosoferen over economie en dus hoogstens denkend te geloven dus. Daarom ging ik ook in deze Van Gerven lezing vandaag al denkend gelovig te werk met de klemtoon op al denkend. En analyseerde ik de ecologie, de technologie en de economie in de eerste plaats met een denkende, met name filosofische blik. Sta me echter toe om bij wijze van besluit toch zoals chef Van Gerven dit eveneens deed en waartoe het ons zo dierbaar actief pluralisme van onze universiteit ons uitnodigt, ook nog even gelovig te durven denken op het einde van mijn verhaal. Ik doe dat eigenlijk omdat Jeff er mij in bevestigde en me hiervoor naar Ricoeur verwees. Ook Ricoeur ontdekte vaak pas op het einde van een publicatie of lezing hoe hij het hart van zijn betoog kon herkennen in het hart van zijn geloof. Hier gaan we. De kern van mijn lezing vanavond was waarschijnlijk wel het beste herkennen in de geschetste driehoek mededogen, transcendentie, matigheid. We vertelden hoe mededogen kan leiden tot een openstaan voor matigheid en transcendentie. Maar evengoed dat het openstaan voor het transcendente, of dat nu het goddelijke is, de Boeddha, de waarheid of het wonderlijke van de natuur, oproept tot mededogen en matigheid. Of dat ook matigheid een opening kan bieden tot het herontdekken van mededogen en transcendentie. We besloten dat het niet ernstig nemen van elk van de hoeken van deze driehoek misschien wel de oorzaak is van het feit dat we niet echt doorbreken in het grondig, ook economisch-technologisch aanpakken van de ecologische of klimaatcrisis. Het is allang geen 5 voor 12 meer, zeiden we. Feitelijk doet deze driehoek transcendentie, matigheid en mededogen me denken aan de drie christelijke deugden. Geloof, hoop en liefde. Christelijke liefde als specifieke vorm van mededogen is geworteld in christelijk geloof en christelijke hoop. Christelijk geloof als een welbepaalde explicitering van transcendentie uit zich in liefde en hoop. Christelijke hoop die zich door matigheid onderscheidt van utopisch optimisme of dystopische hoop, steunt op geloof en liefde. Niet voor niets omschreef Havel hoop inderdaad als de moed om te wachten, zoals we zagen.
Matigheid drukt deze moed om te wachten uit. Meditatie als een laboratorium voor matigheid, zo legden we uit. Of voor het inoefenen van die moed om te wachten. Zoals Havel hoop als de moed om te wachten samenvat, zo definieert de filosoof en theoloog Paul Tillich geloven als de moed om te aanvaarden dat je aanvaard wordt. En omschrijft de filosoof Levinas liefde als de moed om jezelf niet op de eerste plaats te zetten. La mise en question de ma spontanéité par la présence de l'autre. Zo formuleert hij het in zijn ethiek. De specifieke moed waarover het zowel bij hoop, geloof en liefde gaat, kunnen we uiteindelijk samenvatten in wat we vertrouwen noemen. Of je het nu hebt over matigheid, transcendentie en mededogen, zoals in mijn filosofische uiteenzetting, of over christelijke hoop, geloof en liefde, telkens is moed en dus vertrouwen de voorwaarde om het concreet te maken. Zonder vertrouwen verschralen zowel het trio mededogen, transcendentie, matigheid als het trio liefde, geloof, hoop. Zonder vertrouwen kan er geen moed opborrelen. Integendeel, moed wordt dan vervangen door moed met een T. Men denkt dan dat het louter opleggen van regels en wetten de oplossing is. Denk aan milieu- en klimaatwetten, al dan niet steunend op nieuwe technologie, die uiteindelijk niet de finale oplossing brengen. Nederlands denker des vaderlands René ten Bos vatte in het streven cahier over een economie van de hoop, dat ook niet voor niets, vatte in het streven cahier over een economie van de hoop, dan ook niet voor niets hoop samen, als ik citeer, een permanent vertrouwen in de wereld, in het besef dat we uiteindelijk niet zelf, dat we het uiteindelijk niet zelf voor het zeggen hebben. Einde citaat. Niettegenstaande het op het eerste gezicht als een eerder wollige term overkomt midden een economisch discours, is het belangrijk eraan te herinneren met mijn dierbare collega's Van de Velde en Moeze dat vertrouwen binnen de economische wetenschap en praktijk altijd al, en zeker sedert de millenniumwissel, aanzien wordt als dé cruciale voorwaarde om economie in vlotte banen te laten ontwikkelen. Denk alleen al aan het belang van het vertrouwen hebben in de munt van een land, alvorens tot economische transacties met dat land over te gaan. Het in elkaar storten van de roebel met de Oekraïnse oorlog illustreerde dit opnieuw op een schrijnende wijze. Of denk aan het belang van vertrouwen, wil in de bedrijfswereld het zo cruciale ondernemersinitiatief overeind blijven. Alles schijnt er nu op te wijzen dat ook de totstandkoming van een economie van de hoop evengoed valt of staat met het al dan niet aanwezig zijn van voldoende vertrouwen om aan de slag te gaan met de noodzakelijke economische transitie die zich opdringt. Tegen de achtergrond van een samenleving waarin het vertrouwen in steeds meer instituties, politiek, kerk, media wegzakt, blijkt het herontdekken van de noodzaak van vertrouwen in economie aldus cruciaal. Een economie van de hoop betreft dus in essentie een vanuit vertrouwen moedig invulling geven aan verantwoordelijkheid in economie. Of antwoorden geven, dat is de transitie, antwoorden geven op de maatschappelijk-economische vragen vanuit een ontvangen vertrouwen, transcendentie. Een ultiem antwoord geven dus op ontvangen trouw. Vertrouwen legt fundamenteel een brug tussen angst en hoop. Het voorkomt al dus dat een economie van de hoop op valse hoop of op een naïef optimisme steunt. Want dan wordt die economie van de hoop een utopie of angstige dystopie. En zo is de cirkel rond en zijn we terug bij Aristoteles' visie op economie. Economie vanuit een brede menselijke visie op redelijkheid. 50 jaar na het rapport aan de Club van Rome van 1972
is het meer dan ooit duidelijk dat je maar over economische groei kan spreken wanneer er ook altijd morele en ecologische beterschap aan te pas komt. Dit blijft een complexe uitdaging, zoals een leerstoel economie van de hoop uitwerken in samenwerking met een no-nonsense businessblad als Trends. Of het laten uitvoeren van abstracte vioolmuziek van Bach tijdens een laatste college voor je geliefde economiestudenten. Een nooit voltooid work in progress wellicht. Maar is er wel een alternatief dan in de lijn van de antieke filosofie moedig en vertrouwvol deze weg gaan? Als bescheiden personalistisch filosoof, ik was letterlijk de allerlaatste in Leuven die een baccalaureaat in de thomistische wijsbeheerde behaalde, eindig ik met de vraag van de ondertitel van vanavond. Kan alleen filosofie ons nog redden? Als eigenzinnig economist, trouwe ecologist, zogezegde technofoob, gevoelige Bach-fanaat en monastieke zinzoeker heb ik geprobeerd enkele elementen van antwoord te geven op deze vraag. Mijn trouwe vriend en rasechte filosoof Guy van Eeswijk zal ons volgende week in zijn afscheidscollege in ditzelfde auditorium voor onze zeker ook zijn pertinent antwoord op deze vraag bezorgen. Alvast dank je wel, Guy, dat je ons voor vanavond hebt voorgesteld om de hiernavolgende laudatio te houden. Vast en zeker op jouw eigen zo gewaardeerde wijze. Wat een cadeau van je. Geachte collega's van het departement Filosofie, van de faculteit Economie, van UXIA en van de leerstoel Economie van de Hoop, lieve vrienden, kennissen, familieleden, kinderen, schoon, klein en petekinderen, lieve ouders in het rusthuis met wie ik me vanavond ook verbonden weet, en last but not least mijn liefste echtgenote Jo, zonder wie ik hier vanavond niet stond. Ik dank jullie voor jullie aandacht.
Zo, goede avond. Ik hoop ook dat u mij goed kan verstaan achteraan. Eigenlijk heeft Henk zich al voorgesteld, hè, in de lezing van daarnet. Hè. Daar hebt u Henk in volle glorie bezig gezien. Dus eigenlijk zou ik niets meer moeten zeggen. Maar het is toch voor mij een heel groot plezier en eigenlijk ook een eer om een korte laudatio te mogen houden voor Henk. En dat in naam van al zijn collega's aan het departement filosofie, hè, waar hij het grootste deel van zijn tijd aan de Universiteit Antwerpen heeft doorgebracht. En ik ga dat kort doen in twee delen. Eerst een paar data, gegevens, hè, onze tijd is daar verzot op. En dan ga ik proberen die gegevens vrij te interpreteren om zo een beeld te schetsen van Henk, zoals mijn collega's en ik hem hebben mogen ervaren. Meesten weten wel, Henk is een geboren en getogen Bruggeling, geboren in 1955. Dat is een prachtig jaar om geboren te worden, Henk. En na zijn middelbaar onderwijs is hij dus in Gent, hè, maar dat is al wat bekend, hè, economie gaan studeren. En daar haalt hij een diploma als licentiaat in de economische wetenschappen met een licentiaatsthesis over ecologie en economie. Henk was zijn tijd vooruit. Vandaag is dat een onderwerp waar veel over geschreven en gesproken wordt. Maar toen was dat minder modieus, maar daar heeft Henk zich nooit iets van aangetrokken. In 1982 wordt hij dan aangezocht om assistent te worden aan de toenmalige UFCA. En hij heeft dat ook al deels gezegd, hij assisteert daar in de vakken macro-economie, hè, dat spreekt voor zich voor een economist, maar ook voor dat beruchte vak economie, maatschappij en christendom. En hij werd daarvoor aangezocht door de toenmalige rector Louis van Bladel en Henk heeft hem vaak mijn leermeester genoemd. En samen met chef Van Gerve, die veel te vroeg overleden is, gaf Henk dat vak. En hij had een specifieke onderzoeksopdracht. Cultuurfilosofische achtergronden van de economische crisis. Toen al cultuurfilosofisch. 3 jaar later promoveert Henk als dokter in de economische wetenschappen in Gent ook met promotor professor Vlerik. En de titel, die wil ik u niet onthouden, dat is een hele boterham. Ik ga het rustig lezen. Schumacher en het polyparadigmatische denken als aanpak van de probleemgeoriënteerde grondslagencrisis binnen de economische wetenschap. Dat was er niet voldoende, er was ook een ondertitel. De moeilijke synthese tussen orde en vrijheid. Gelukkig is dat doctoraat uitgegeven in een mooi boek met een korte titel. Schumacher, Small is Beautiful. Een economisch doctoraat met een aardig snuifje filosofie al. En het is dus geen wonder dat Henk tussendoor in 1989 inderdaad een bachelor in de wijsbegeerte behaalt. Zelfs nog in de neotomistische wijsbegeerte. Het is alsof wij uit de prehistorie komen in Leuven. En misschien is dat laatste ook typisch voor Henk. Henk is, en degenen die hem kennen weten dat, eigenlijk een bruggenbouwer. Hij is een geboren West-Vlaming, gaat studeren in Gent, Oost-Vlaanderen, werkt in Antwerpen en studeert dan nog eens filosofie in Leuven. Het is een aardigheid van Henk om altijd over geografische en ideologische grenzen heen te stappen en toch een eigen overtuiging te verdedigen. En gaandeweg begint Henk te publiceren op het draagvlak van economie en filosofische grondslagen. Hij heeft het daarnet nog getoond. In 1995 publiceert hij de vertaling van de problemen of over de problemen van de grondslagen van de moraal van Paul Ricoeur. Paul Ricoeur, die toen nog heel bekend was, maar nu eigenlijk nog bekender moeten zijn, want zijn assistent, die veel bij hem geleerd heeft, is de opnieuw pas verkozen president Emmanuel Macron. En Henk noemde dat boekje zijn toegangsticket tot de filosofie. Dat hij samen uitgaf, geïnspireerd door Koen Boei, zoals hij al zei, samen met chef Van Gerve en met Jacques de Visser. En zo begon Henk geleidelijk aan een heel eigen stem te vertolken
binnen de faculteit Economie door die filosofische inslag. Maar zoals we allemaal weten, het universitaire onderwijs en onderzoek evolueert en ook de tijd geest. En meestal gaat de universiteit daarin mee, terecht of ten onrechte. Onder invloed van de drang naar meer specialisatie verdwijnt dat boeiende vak Economie, Maatschappij en Christendom. Gevolg, Henk maakt rond de eeuwwisseling de overgang naar de faculteit Letteren en Wijsbegeerte. Eerst wordt hij lid van het Ruusbroekgenootschap en dat is helemaal niet toevallig. Ik kom daar dadelijk nog op terug. En daarna wordt hij lid van het departement Filosofie. En daarin heeft hij, en dat wil ik ook beklemtonen, vaak achter de schermen heel wat hooi op de vork genomen. Henk doseerde uiteenlopende vakken als religie, moraal en samenleving, filosofie van de techniek, filosofie van de economie en twee inleidende basiscursussen. Eén in de faculteit Economie, één in de faculteit Sociologie, met talloze studenten, wat dus ook heel veel werk opleverde. Maar Henk behoort tot het klassieke type docenten die dat een voorrecht vonden om de horizon open te gooien van eerstejaarsstudenten. En in die periode begon hij ook te werken aan zijn opus magnum, zijn synthesewerk. We hebben dat ook gezien. En dat in een uitdrukking die Henk lief is. Ik weet niet of hij dat weet, maar hij gebruikt die uitdrukking heel vaak. En nu, daarnet in zijn lezing, heeft hij ze ook één keer gebruikt. Ik doe dat, zegt hij, om de cirkel rond te maken. Dat zegt hij heel vaak. En dat werd uiteindelijk een trilogie. U hebt de afbeeldingen gezien. De inhoud, daar is hij op ingegaan. Zingeving in Economie en Utopie, 2016. En Henk werkt hard. Zingeving in Technologie en Fobie, een jaar later. Twee jaar later, Zingeving in Ecologie, een elegie. En die drie titels zeggen alles over Henks levenshouding en inspiratie. Eigenlijk combineert hij op zijn minst drie interessedomeinen. Economie, filosofie, en u hebt dat ook gehoord op het einde van zijn lezing, religie. En natuurlijk is religie ook verbonden met zijn artistieke interesses. Hè? Iemand als Bach deelt die twee interesses natuurlijk. Maar die drie of vier interesses die staan vaak op gespannen voet met elkaar. Maar Henk heeft niet die interesses. Henk is dat. Henk is een economist. Henk is een filosoof. En Henk is een geëngageerd religieus iemand. Henk is voortdurend in die spanning gaan staan. Eigenlijk zijn hele leven, denk ik, zijn hele loopbaan. En dat is allesbehalve een makkelijke opdracht. Zeker vandaag niet. Die opdracht kon hij maar volhouden, en dat heeft hij mij heel vaak gezegd, vanuit wat hij noemt zijn spiritueel houvast. Die laatste kwaliteit komt aan de universiteit de laatste decennia veel minder aan bod, maar wellicht is het dat wat Henk bij uitstek tekent. En de gevolgen van die spirituele gedrevenheid die zijn voor velen onder ons heel duidelijk geweest. Wie Henk een klein beetje kent, weet dat hij, en die term is ook vandaag vaak gevallen, dat hij een ontzettend mild iemand is. Ik vind dat een heel mooi woord. Mild is een veel dieper woord dan charmant of vriendelijk. Henk is eigenlijk altijd vriendelijk. En Henk is ook heel charmant, maar Henk is vooral mild. Dat gaat veel dieper. En ik citeer hem zelf wanneer hij zijn visie op economie uit de doeken doet. En dat bleek weer uit die lezing van daarnet. Ik citeer. Eigenlijk heeft mijn werk alles te maken met het bevragen van een cultuur. Een cultuur van nooit genoeg, van het kan niet op. En dat bevragen gaat zeer ver. Dat irriteert ook vaak in economische middens. Dat druist in tegen de vrijheidsdrang van de mens. Maar Henk is iemand die heel sterk uitkomt voor zijn mening, maar tegelijkertijd behoedzaam is om niemand te kwetsen. Dan gaat hij verder. Matige en
Verminderen kan je evenwel ook verstaan als milderen, milder worden, wat verwant is aan mededogen en naaste liefde. In die zin is matigheid gekoppeld aan zorg voor het geluk van mens en samenleving. Het is weten dat de volle wijsheid, meer dan rationaliteit, maar echt beleefd kan worden door rekening te houden met de wijsheid van de ander, je medemensen en de natuur. Kijk, hoeft het dan te verwonderen dat Henk een sterk, hij verwees er ook naar, monastiek, meditatief en mystieke interesse heeft. Dus het was niet zo vreemd dat hij even de overgang naar het Ruusbroekgenootschap maakte. Maar ook van die interesse denkt de huidige samenleving veel te makkelijk vandaag dat ze wat wereldvreemd is. Maar volgens een heel oude traditie gaat contemplatie hand in hand met actie. Hoeveel van de studenten zouden weten dat Henk samen met Jo en hun kinderen jarenlang het lot deelde van mentaal gehandicapten in de ARK-gemeenschap? Hoeveel weten dat Henk vandaag mede mantelzorger is voor zijn hoogbejaarde ouders? Henk, ook dat heeft hij gezegd, houdt van de filosofie in de stijl van Immanuel Levinas. Hij houdt er niet alleen van, hij beoefent ze ook. Hij beoefent wat Levinas de kleine goedheid noemt. Henk is eigenlijk een zachte revolutionair. En dat blijkt ook in zijn onderwijs, niet alleen voor filosofiestudenten, maar ook voor niet-filosofen. Kijk, als je Henk de laatste jaren, tenminste zijn bureau, binnenkwam, en ik deed dat wel eens, dan zag je hem eerst niet zitten. Hij zat ergens verborgen tussen een immense stapel van boeken, tijdschriften en kranten, en je vond je weg daar bijna niet in. En waarom waren die daar? Wel, hij vertelde dat dan ook. Hij selecteerde elke week daaruit om zijn stof zo dicht mogelijk bij de actualiteit te laten aansluiten. En natuurlijk levert zo'n plichtsbewuste benadering van studenten resultaat op. Maar Henk zegt dat altijd anders. Henk zegt nooit resultaten opleveren. Henk zegt, ze werpt vruchten af. Misschien. Dat voegt hij daar meestal aan toe. En ik citeer hem opnieuw. Ik heb altijd dicht bij studenten mogen staan. In de groep van 300 of 400 studenten, meestal in deze zaal, aan wie ik elk semester les gaf, was er altijd een serieuze kern die oren had naar de sleutels die de westerse en oosterse filosofie aanreiken en die over meer gaan dan dat alles alleen maar nuttig moet zijn of leuk moet zijn. In de huidige omstandigheden denk ik dat steeds meer mensen stilaan beginnen in te zien dat ze mogen terugvallen op wat een diepste zin geeft aan het leven. En dat heeft te maken, en ik herhaal wat hij daarnet zei, met liefde, mildheid, mededogen. Die bescheidenheid en mildheid gaan bij Henk hand in hand met verschillende deugden, maar vooral met de deugd van de hoop. Als Henk ergens voor op zijn hoede is, en ik heb dat heel vaak meegemaakt, dan is het om mensen te kwetsen. Henk kan je een mail sturen, je antwoordt, en 2 uur later stuurt hij opnieuw een mail om weer een woord te nuanceren en te vragen of je dat niet vervelend vindt, terwijl je het nog nooit vervelend gevonden hebt. Henk kwetst nooit, ook niet als anderen het hem moeilijk maken. En dat is een ongelooflijke deugd. Henk spreekt, dat heb je ook gehoord, heel bevlogen. Hij weet waar hij voor staat, maar hij spreekt ook heel zacht. Henk argumenteert, maar hij weegt altijd zijn woorden op een schaaltje van fijngevoeligheid. Henk bruskeert nooit en toch zegt hij wat hij te zeggen heeft. En die houding heeft een diepe achtergrond, want Henk is vooral een man van de hoop. Henk is daarom, last but not least, samen, hij heeft het al gezegd, met zijn goede vriend Luc Boekaert, de oprichter van SPES. En na zijn emeritaat houder van de leerstoel, dat heeft hij gezegd, economie van de hoop.
Het Latijnse woord spes betekent hoop en staat voor de wil om ondanks alle beperkingen te werken aan een duurzame toekomst. Tegelijk is het woord een acroniem voor spiritualiteit, SP, hoofdletter, in economie, E, hoofdletter, en samenleving. Een van Henk's lievelingsgedichten is het gedicht van Charles Péguy, Het kleine meisje hoop. Daar laat Péguy God aan het woord en God zegt liefde, ja, daar gelooft ongeveer iedereen in. Daar hoopt iedereen ook op, daar maken we liedjes over, teksten, dat mensen in liefde geloven. Okay. Dat ze zelfs in mij geloven, een aantal, zegt God, ja, kan ik ook nog redenen voor vinden. Maar dat ze hopen in een wereld met zoveel problemen, dat is eigenlijk een wonder. Een van Henk's lievelingsboeken is het boek van de Marxist Ernst Bloch, Das Prinzip Hoffnung. En van de drie vragen van Kant, en hij heeft ze opgesomd, vindt Henk de belangrijkste vraag, wat mag ik hopen? Als er geen hoop is, zegt Henk, herhaaldelijk, en ik citeer hem opnieuw, rest er ofwel onverschilligheid, ofwel wanhoop. En intuïtief voelen we aan dat we meer waard zijn dan ons zomaar neer te leggen bij de gegeven situatie of louter wanhopig worden. Ik sluit af. In een tijd waarin assertiviteit en profileringsdrang de hoogste deugden lijken geworden te zijn en bescheidenheid wat meewarig wordt bekeken, zijn de zacht revolutionaire types als Henk Op de Beek die de kleine goedheid beoefenen, zonder die daden van kleine goedheid aan de grote klok te hangen, zeldzaam. Maar al het voortreffelijke is even moeizaam als zeldzaam, zo luidt de laatste zin van Spinoza zijn Ethica. Mensen als Henk zijn zeldzaam en kostbaar. Zeldzaam en daarom kostbaar. Henk, het was een voorrecht, en nu spreek ik in naam van velen, je als collega en als vriend te mogen hebben. Het was een voorrecht, Henk, en ik richt mij tot de studenten, voor vele studenten, om door een ervaren gids in de breekbare wereld van kleine goedheid en mildheid te worden ingeleid. Het was jouw roeping en een verdomd moeilijke opdracht om studenten vanuit die mildheid een weg te laten vinden in de vaak harde economische wereld van niets ontziende concurrentie, hen met die spanning te laten kennismaken, hen die spanning te laten doorleven en hen dan daarin positie te laten kiezen. Henk, jij bent iemand op wie je in vertrouwen kan bouwen. In naam van al die zovelen, van harte dank.
Ik ga hier niet veel woorden meer gebruiken na die prachtige muziek. Er is een soort directheid die van de muziek uitgaat, die een woord eigenlijk nooit kan treffen. Wil ik eigenlijk gewoon afsluiten met onze muzikant en onze sprekers hartelijk te danken voor deze mooie avond. Ook het publiek, allemaal hartelijk dank om hier aanwezig te zijn. En rest mij nog jullie uit te nodigen om deze feestelijke avond af te sluiten met een hapje en drankje hier buiten. Iedereen van harte welkom. Dank u wel om hier te zijn. APPLAUS